Enkele tientallen massagesalons stelt Limburg, waar de klant ontspannen kan genieten van een massage. Niks mis mee natuurlijk, tenzij die massage eindigt in seksuele handelingen, terwijl de salon daar geen vergunning voor heeft. Het gebeurt veel, terwijl er in Limburg maar 4 salons zijn met een dergelijke vergunning. Die massagebedrijven zijn soms vergund. Soms is er seks helemaal niet mogelijk. Dat zijn dus legale bedrijven. Maar het grootste gedeelte wat daar is, en dat is misschien wel 90% van het aanbod. Ja, die zeggen dat er geen prostitutie plaatsvindt en zijn toch verkapte prostitutiebedrijven. In een massagesalon in Brunsum werd een minderjarig meisje gedwongen tot ontuchtige handelingen met klanten. En een meerderjarige vrouw werd gedwongen tot seks. Mensenhandel, uitbuiting, chantage, zegt het Openbaar Ministerie. Als je dat gewoon onbelemmerd zijn gang laat gaan, dan zijn dus de slechtwillenden, met name degenen die vinden dat ze met minderjarigen moeten werken, die hebben natuurlijk schieten voor open doel. Er is geen controle, er is geen zicht op, iedereen houdt zijn mond dicht, de klant houdt ook zijn mond dicht, terwijl iedereen prima weet dat dit absoluut niet door de beugel kan. De goedwillende massagesalons doen er alles aan om hun goede naam te behouden. Maar vooral door het gebrek aan controle door gemeentes vormen de salons waar illegaal prostitutie wordt aangeboden een steeds groter probleem. Handhaven van die vergunningen, controleren in de bedrijven en opsporen van misstanden. En dat moet je niet alleen maar in vergunde bedrijven doen, moet je branchebreed doen. De politie of een gemeenteambtenaar moet een masseuse en een klant zo ongeveer op heterdaad betrappen om prostitutie te kunnen bewijzen. De Limburgse gemeentes erkennen de problematiek en zeggen eraan te werken.